Als ik tegen mijn vrienden zeg dat ik volksdans doe, dan krijgen zij er een heel verkeerd beeld over. Ze vinden het heel oudbollig, heel saai. Maar dat is het eigenlijk helemaal niet. Ik doe dat sinds mijn 12e ondertussen. Via mijn ouders ben ik eigenlijk in deze dansgroep binnengerold. Zij hebben elkaar hier leren kennen. En ja, zo ben ik. Het is eigenlijk een traditie al voor 46 jaar. Ja, de kleren die ik aan heb zijn van de dans Krakowiak. Ze zijn heel energiek. De kleren zijn ook uit Polen, handgemaakt. Dit giletje dan toch is handgemaakt. Maar deze dragen we zelf het vaakst als we ergens moeten optreden. Of omdat we die zelf ook heel mooi vinden. En ze zijn ook speciaal. Hetgeen wat ik altijd tegen de mensen zeg als ik over Visva, onze dansgroep, praat, is dat het altijd met een partner is. Het is altijd meisje-jongen. We zullen nooit eens een dans apart hebben. Af en toe zingen we daar wel eens in. Wordt er gezongen, Pools gezongen natuurlijk. Ook wordt er heel veel geschreeuwd. Ik ben er ondertussen ook mee opgegroeid. Dus voor mij is het vanzelfsprekend dat dit mijn hobby is. En het fijne is, ja, ik kom hier iedere week opnieuw met mijn vrienden en ik dans met iedereen. Dus mannen ik dans zelfs met mijn papa als partner, maar ik dans ook met mijn leeftijdsgenoten. En dat maakt het fijn. De sfeer is heel speciaal in deze dansgroep. Ik ben heel erg trots op deze hobby. Want de Poolse traditie wil ik heel graag verder zetten. Ik ben ook blij dat ik de kans krijg om het verder te zetten. Mijn ouders, hun ouders hebben allemaal in dezelfde dansgroep gedanst. Ik hoop later ook aan mijn kinderen deze traditie te kunnen verder zetten, zodat zij dit ook doen. Zodat ik toch met eer kan terugkijken van amai, ziet zij houden de traditie nog in ere.